Welcome, dames en heren. This is the full moon for the Tweeling sun, moon, and rising sign. Tweeling is a heavy full moon. Verdriet, geheim, is boven water gekomen. Emotional, is zeer emotional. 4 weken van deze full moon, oké? Sommige van jullie man krijgen om te horen some sort of emotional news, some sort of a geheim dat je was niet van op de hoogte en je was niet, zo is het, sommige van jullie wachten op some sort of informatie en nou je krijgt om te horen iets dat je had geen idee dat was aan het spelen, oké? There's some sort of a secrecy in a corporation institution over heleboel geld en dat a young visskreef of scorpion have iets gedaan en had heleboel geheim over heleboel geld. En voor sommige van jullie is je kind, of sommige van jullie is iemand dat je bekijker of steun of begeleidt. En het komt helemaal boven water. Je wordt succesvol over een moeilijke emotionele situatie dat je bent door meegemaakt. Je komt daar langzamer over. De laatste weken je wordt succesvol over een verdrietige situatie dat je hebt. Een verdrietige situatie waar er was conflicts, heel conflicts, chaos en conflicts dat mensen hebben je ingebracht zonder dat jij het in contact of je weet deze mensen, weet je. Geheim is oud en ik zie oude vrouw en mannen en vrouw op de workvloer, heleboel geheim houden van op de workvloer is nou boven water. Verdriet voor jullie vrouw op de workvloer. Verdriet. Helemaal verdriet voor mannen in de eerste week. Vrouwen in de laatste week. Helemaal verdriet omdat jullie vrouwen recognize dat een eind is hier. Oké? Dus some sort of oneerlijke spelen. Oneerlijke situatie dat was gebeurd. Mensen nou recognize what was how you word connect with some sort of a chaotic situatie dat door onder brok je in chaos en de chaos wordt erger en erger. Heleboel verdriet voor vrouwen op de workvloer, verdriet van wekens door jullie gaat uit elkaar. Relatie wordt kapot, huwelijk wordt kapot door geheim houden dat was gehouden. En het heeft mee te maken met een young viskreef of scorpionnetje dat heeft iets gedaan. En mensen recognize de geheim houden van deze jonge viskreef of scorpion. Misschien is je kind, misschien is je partner. Maar mensen nou komen achter wat deze persoon heeft gedaan. Dus dit is een zeer emotional, verdrietige full moon voor jullie tweeling. We gaan even kijken aan de sunrising mensen. De sunrising mensen is mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends, 6 uur 's avonds. Oké. Nou, we zien some sort of a news komt binnen. Dat is niet zeer positief. Je had gehoopt en wens voor iets, maar de nieuws dat komt binnen is niet positief. De 9 van bokkel is in de omgekeerd. Dus misschien had je apply voor een baan en je had gehoopt of je vraagt voor salarisverhoging of je hebt some sort of a beoordeling gesprek. Dit is niet wat je hebt gehoord is niet wat je had gehoopt voor, oké? Dus het kan een beoordeling gesprek waar je krijgt om te horen dat het bedrijf gaat niet verder. Dus je moet en on de baan gaan zoeken. Dat soort van nieuws komt in, dat maakt je zeer emotional, oké? Dan beoordeling komt op. En some sort of a beoordeling, maar als het heeft mee te maken met het gezicht of zo, het gaat goed komen, maar beoordeling voor een man. Dus een man krijgt some sort of a break te horen. Dat is zeer emotional. En deze man kunnen some sort of a beoordeling gesprek krijgen en recognize dat ze gaat niet die nemen ze niet verder. Het is zoiets als de bedrijf besluiten om niet verder te gaan met de situatie. Dus ik zie verdriet
zwaar verdriet voor een man. Omdat mensen nou recognize dat iemand hem in some sort of a speling gehouden. En ik zie dat deze man is nou zwaar verdriet om te horen some sort of a news. Omdat deze man had gehopen voor beter nieuws binnen te komen. En is het een situatie waar some sort of a is zo says oké, nou weet ik, het is best wel pittig, maar ik weet waar ik ben nou aan toe. Oké, dus het komt op als dat voor helemaal voor jullie. Dan de tweede week, some sort of informatie come out over een organisatie, institution, en mensen recognize that er was heel veel geheim in deze organisatie en institution. Nou, ik ken op de workfloor, maar ik ken ook financial institution, bank of financial institution, of ik ken the workfloor of over a house. Maar whatever the informatie is that come out, is that there was helemaal geheimhouding over a house or over some sort of an institution or organization. Dat is nou boven water gekomen en jullie tweeling zijn nou, je krijgt om te horen misschien u was degene of iemand anders was degene dat heeft deze geheimhouding en nou het is boven water gekomen. Het is geen positive news omdat de zware is in de hand gekeerd. Dat betekent dat whatever the news dat je en de geheim dat je hebt gehouden is niet goed, oké? Omdat je bent van je slag af om te weten wat is gebeurd. Je wordt succesvol overkomen deze emotionele situatie. Oké, je gaat daar zelf aan werken en je wordt zeer succesvol overkomen die emotionele situatie. En je wordt blij dat eindelijk je weet precies wat was aan de hand en waarom. Het duurt langer. Eindelijk komt alle informatie en alle secrecy. So het is geheimhouding. Van wekens, er was iets dat was niet door de bocht en mensen komen achter dat daar was een bepaalde situatie dat was niet recht en mensen hebben nou achtergekomen wat was aan de hand. Is alsof sommige van jullie hadden de loop gehouden over een situatie en is alsof mensen zitten van ene kant tot een andere kant laten sturen en nou kom je daarachter, oké? Laatste week is positief, van wekens door de verdriet is nou over. Je succesvol overkomt een verdrietige situatie dat sommige van jullie hebben mee te maken. Door de geheim dat is boven water gekomen over corporation institution. Je slaat deze verdriet uit je leven, omdat nou weet je wat precies is gespeeld en wat precies is aan het spelen. Dus je bent op zoek naar een nieuwe manier en een nieuwe start voor jezelf te gaan creëren. Dus dit is een zeer positieve situatie, want het is zo dat sommige van jullie was gehouden in some sort of a loop. En je was niet van op de hoogte wat was aan de hand. En je zit nou keihard uit te zoeken waarom het duurt zo lang. Waarom hoor ik niks? Wat is er precies aan het spelen? En daardoor kom je echt achter en heb je informatie gekregen dat je is informatie dat je eigenlijk niet geopen om te horen. But it is what it is. En het is zo het says. De informatie was heel zwaar, weet je. En je had niet geweten wat er speelt. En het was zeer emotional. Maar je denkt, oké, nou weet ik wat speelt hier. Ik ga dan onder opzoek en onder oplossing voor het probleem. Dus dat is zeer positief. Nou, we gaan even kijken naar de moon rising. Deze zijn mensen dat is geboren 3 uur 's avonds, 6 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends. Verdriet over a huge conflict. There is a huge conflict. Huge conflicts. Verdriet dat je bent in een huge conflict terechtgekomen. Deze conflict is gecreëerd door mensen van buiten jou af, oké? En je bent zo verdrietig dat die mensen hebben je terechtgebracht in this
eigenlijk spelletje wat ze had gecreëerd. Deze zijn mensen van buitenaf. En door dit ben je zo verdriet, omdat je wil deze conflicts nou over. En je wacht en je wacht en je wacht en je hoopt dat eindelijk je kan jezelf verlossen van deze mensen. En de issue dat is nou aan het spelen. Wauw, verdriet. Ik zie dat Stenbock ga je helpen om een situatie op te lossen. Ik zie dat de Stenbock hebben zoiets gezien, alles wat je hebt meegemaakt. En de Stenbock ga je echt steunen en helpen om een situatie op te lossen. Nou, sommige van jullie komen achter dat een jong Stenbock, deze persoon is tussen de leeftijd van 35 en 50, heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Mensen nou recognize dat deze jonge Stenbock hebben een heleboel documentatie en informatie dat was niet van ze. Ze wordt gepakt met deze data en informatie. Deze persoon is tussen de leeftijd van 35 en 50. Een zeer deceptive persoon dat heeft documentatie gefalsificeerd, documentatie opgevraagd, documentatie gebruiken. Dat was niet van ze. En ik zie keihard dat deze persoon wordt gepakt. En de situatie is dat jullie tweeling heeft mee te maken daarmee. Jullie tweeling hebben data en informatie van deze Stenbock verbruikt onder valse benodigdheid. En whatever de issue en de situatie is, sommige van jullie is nou verdrietig omdat ze hebben achtergekomen dat die documentatie en informatie dat je heeft is echt voor een oude Stenbock persoon en niet voor jou. En het is zoiets als problemen komen op en ik zie verdriet voor sommige van jullie vrouw vanwege dat jullie vrouw had gebruikt some soort van documentatie en informatie van een oude Stenbock. Dat was niet voor jou. Dus een heleboel informatie is nou boven water gekomen. Dan we zien some nieuws komen in voor jullie vrouwen in de tweede week. En ze is nou achtergekomen dat jullie vrouwen, whatever the issue en de problemen is, ik zie de informatie dat komt in voor jullie vrouw is zwaar te slikken. Is echt zwaar te slikken. En er is een situatie waar jullie vrouw komt terecht met een groep van mensen. Dat je was niet van op de hoogte wie deze mensen is en wat deze mensen hebben in de planning. En je bent hier keihard terecht bij gekomen. Ik ken collega's, ik ken vrienden. Maar deze mensen hebben je in huge issues gebracht. Daar zoek je innerlijke kracht om even het op te lossen. Voor sommige van jullie, je kind is in some soort van problemen. En sommige van jullie krijgen om te horen in de tweede week van de fullmoon. Je komt achter dat je kind is in zwaar problemen. Oké. Dus het is moeilijk voor jullie. Especially vrouwen die kinderen hebben. Omdat de kinderen is in some soort van problemen terechtgekomen. Ik zie dat je moet helpen een young visgreep of scorpion financially out of a situatie. Omdat deze young visgreep of scorpion heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen nou recognize dat deze young visgreep of scorpion kunnen gepakt en is in de gevangenis. En jullie zoeken soms soort van oplossing aan deze persoon uit te komen. En sommige van jullie is echt van jezelf afgeworden, omdat je komt achter dat deze persoon was niet eerlijk en deze persoon had jou verbruiken en kunnen geld genomen om de volste benodigdheid. Deze persoon is nou in de gevangenis en is gepakt. En is zoiets als jullie proberen deze persoon some sort of help te geven financially om uit zijn problemen te krijgen. Dus het is een situatie waar ik ken schoolgeld, ik ken huis, die hebben ze huur niet te betalen, problemen financially met de bank, financial institution, maar je kind of deze visgreep of scorpion is in huge financial problemen en jullie tweeling is degene dat moet deze persoon
uit de problemen helpen. Is zoiets als je bent geteken voor deze person. En daar moet je deze person uit some sort of a problemen. En dat creëert heel veel last voor jullie tweeling. Omdat jullie tweeling recognize dat deze person was niet eerlijk. En deze person is nou kapot voor hits. En jij bent degene dat moet deze situatie oplossen. En financieel deze person steun, oké? De waarheid is nou boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. Mensen recognize en krijgen de waarheid over de vader van een kind. Of krijgen te weten iets over een man. Deze man is zoals sommige van jullie man is verrast om iets op te komen over je kind, over je kinderen, over een situatie dat was aan het spelen en jij had daar niks. Je weet daar niks, je weet niet wat was aan de hand. Verdriet is hier omdat nou kom je op te precies waarom iemand iemand zo tegen jou die karakteristiek van iemand. Je bent van jezelf af omdat je had geen idee wat deze person, wat speelt rond deze person. En deze person bracht deze problemen in je leven. Dus het is zwaar. Het is zwaar, maar het is zo. Het is de full moon. Laat jullie tweeling. Is zoals het de full moon zegt. Tweeling, open je ogen. Wat je denkt dat is good en positive is niet echt wat je denkt de situatie is. Daar is meer aan de hand. En het is zoals de universe zegt. Tweeling, open je ogen. Wat is daar? Waarom wil je niet de waarheid niet zien over een mens, over je kind? Over een situatie. Het is tijd om jou echt te zien. En nu weet je waarom een probleem of een issue is niet opgelost. Nu weet je waarom je wensen en je droom wordt niet in vervulling. Omdat er is een jonge person dat creëert heleboel chaos voor jou. Wauw, wat een zwaar full moon. Dames en heren, de ram full moon is de zwaarste, oké? En jullie zijn tweeling, dus ik hoop dat dus kunnen jullie helpen omdat heleboel emotie. En het is door geheim informatie dat je was niet van op de hoogte. Kom even boven water. Het heeft mee te maken met jonge mensen, kinderen, mensen van buitenaf. Dat creëert chaos voor jou. En een resolutie komt op. Ik ga namaste.